Welcome, BOOGSCHUTTER mensen. It is the week van Halloween and it begins from 25 van de maand. Now, mensen gaat even recognize some sort of a contract that was created, how a crave and a family of BOOGSCHUTTER man have heleboel geld gekregen. The override is now kapok a crave and recognize how a crave come on heleboel geld. En dat het kreeg samen met de family of boodschappenman, jullie can see this, en zijn vrouw hebben heleboel geld gekregen om de volste benodigdheid. Dus we hebben deze kreefjes of whatever. Een family of boodschappenman samen have met zijn vrouw have creëerd heleboel contract en have heleboel geld verdiend om de volste benodigdheid. This is the energy of a waterman weeskal of tweelingvrouw. En deze watermanvrouw gaat echt verteld precies wat is gebeurd, oké? Okay? En ik zie een eind is hier voor een watermanvrouw, omdat deze watermanvrouw recognize dat zij is nou terechtgekomen in een criminal organization. En hier zie je dat een eind komt voor je vijand. Deze man, je enemy en zijn vrouw. Dus het is zoiets als jullie boodschappen recognize dat je vijand en zijn vrouw een fraud gecreëerd en een heleboel geld gekregen door fraud contract te creëren en krijg een heleboel geld van de overheid. Want dit is de overheid komt binnen, oké, niet de belasting. De ogen is de belastingdienst. En nou mensen is nou van op de hoogte hoeveel geld een waterman weeskal of tweelingvrouw heeft gekregen en haar man om de volste benodigdheid. En ik zie verdriet voor een weeskalman en zijn vrouw, omdat mensen recognizen dat een watermanvrouw en een weeskalman, deze mensen kunnen ook civil servants bedoel politie en dat soort van ding. Ambtenaar en dat soort van ding. Waar die had geld onderuit de tafel gekregen om documentatie even bij te werken voor mensen. Dus de overheid is hier echt stevig aan het kijken. Ik zie boodschappenvrouw is gepakt en de boodschapper gaat de overheid even helpen om te vertellen dat deze kreef en deze man, dat is een family of boodschappenman samen met zijn vrouw hebben heleboel geld van de overheid gekregen door via contract. Dat was niet, is als even deze man zegt, oh ik heb een lokaal bedrijf en ja, ik wil even voor jullie gaan werken en zo. En nou mensen gaan recognize, het is niet de man bedrijf, omdat de man is failliet geraakt, hij en zijn vrouw, en die probeert aan de mensen informatie en data en waterman weeskal of tweeling hebben ze geholpen om some sort of contract van de overheid te krijgen en nou die twee zijn in problemen. Een paar ambtenaren worden opgepakt omdat mensen recognizen dat een paar ambtenaren krijgen geld onder de tafel om papier te regelen en nu wordt ze opgepakt. Dus deze week is een week, dames en heren, waar heleboel mensen worden opgepakt. En ik zie dat sommige van jullie, een koppel, dat werkje teken, verdriet. Omdat nou die komt achter dat deze vrouw, hoe ze aan zijn geld heeft gekomen, oké. En nou mensen recognize. Dus een vrouw en haar man wordt opgepakt aan het eind komt van deze mensen. Ik zie een weeskalman is nou verdrietig over een grote conflict. Aan het eind komt van deze conflict, omdat jullie boodschappen mensen gaat even een eind naar deze conflict gaan brengen, oké? Ik zie een einde voor een leervrouw. Mensen recognize dat deze leervrouw en een weeskalvrouw had probeert iets te doen. Dat was niet boven water. En ze wordt gepakt. Dus het is een situatie zoals een leervrouw probeert even een overheid mensen samen te vragen voor some sort of documentatie en informatie. En zou deze persoon betalen om some sort of a reisdocument te krijgen. En ik zie dat
ze gaat het even behind vanwege door die recognize dat deze vrouw en deze man was niet goed bezig. Oké, dus mensen nou recognize de oneerlijkheid en ik zie heleboel data en informatie, documentatie en informatie komt echt uit en boven water en nou mensen recognize hoe deze mensen hebben verdiend heleboel geld. Dat moet in de staat gelden. Deze mensen hebben gewoon boven zijn salaris heleboel geld gekregen om documentatie en data te rekenen voor mensen onderneath de tafel. Toedeledokie!